Yo, dames en heren, welkom bij een nieuwe video bij Guinness Random Videos. Ik ben nu bij de Meermarkt en dat is wat ik ga doen. FIFA 22 halen. Yay. Ik heb er echt zin in. Even kijken, ik had ze vorige keer hier ergens gezien. Dus ik hoefde niet naar boven te gaan. Even kijken. Beneden. In ieder geval, ik ga even naar boven. Ja. Kijk hier. Voor 22. Ja, powered by football. Ik ben heel benieuwd. Deze game is. Ik koop hem wel op de PS4, ik heb geen PS5. Ik kan niet veroorloven, zeg je heel eerlijk. Waar ben jij? Ik ben nu in de gameruimte. Ah, boom. Dames en heren, ze hebben heel veel op voorraad. Dus. Let's see. Ja. Ik eentje die helemaal geen krasjes heeft. Dat klinkt wel heel overdreven. Het is gewoon een dikke kap aan de buitenkant dat gewoon geen krasjes is. Anyways, ik heb hem, dames en heren. Yes. Ja, dames en heren, moet je eens zien. Ik heb hem eindelijk. Dan ga ik snel richting huis. En het spelen. Dames en heren, ik ben eindelijk thuis. Ik ga nu FIFA 22. Weet je wat ik ga doen? Ik ga even een unboxing videootje maken. Jullie te laten zien hoe die cd eruit ziet. En wat er nog allemaal erin zit. Yes. Ik heb een pet aangedaan, want ik had net gedoucht. En het ging erg regenen buiten. Dus ik werd kletsnat. Kwam thuis, ging ik douchen. En nu heb ik een pet aan, omdat ik heb mijn haar niet gedaan. Excuse me. Here we go. Zie je, dames en heren, ik heb FIFA 22 sealed. Splinternieuw dus. Is, ja, eigenlijk wel. Eigenlijk is die gewoon €55 waard. Snap je die? Nu, als ik hem openmaak, niet meer, weet je. Ja, en waar hij die cd in mijn PS4 gaat, is hij sowieso niet meer €55 waard. Hier komt hij dan. Hoe ziet die serie eruit? Simpel. Je krijgt niet iets bijzonders erin. Dit is wat je erin krijgt. Dit. Bij je droomselectie. Ja. En je krijgt dit erbij. Ontvang 30% korting op je volgende aankoop bij adidas.com/FIFA22. Dus als ik, kan meer get more FIFA 2020. Dus get more for less, try something new. There's always no one to play. Als ik deze code. Dus ik ga zo meteen op internet kijken wat ik allemaal hiervan kan krijgen. Dus dit is wat je erbij. Dit is wat je erbij krijgt. En dit. Informatie over EA online. Dus dit.
Ik heb deze blad eerder gezien. Dus. I know, right? Dus. En zo ziet de CD eruit. Oh, eens kijken. En zo ziet de CD eruit. FIFA 22. Very simple. Ik heb er zin in. Ik ga zo meteen het in mijn PlayStation zetten. Ik zou zeggen, check de gameplay over FIFA 22. Op YouTube, weet je, de gameplay van FIFA 22, de gameplay FIFA 22. Of gewoon FIFA 22 gameplay. Dan zie je wat over hoe het eruit ziet. Ik heb al wat beelden gezien. Het ziet er wel goed uit, hoor. Ik hoorde wel wat klachten over mensen die... van iemand die ook FIFA 22 heeft. Die zei, ja, het is te langzaam of zo. Dit soort dingen. Nou, ja, ik wil het met mijn eigen ogen zien en geloven. Zou ik wat bedoel. En ja, dus ja, dames en heren, zoals je ziet, FIFA 22, ik heb hem, ik ben er blij mee, zeker weten, en ja. Ja, ik ga hem maar spelen, zo moet ik hem eerst ook nog eens gaan, gaan installeren, dan kan het misschien wel een half uurtje duren. Maar ja, dat is logisch. Of misschien wat korter. Iets korter. In ieder geval, dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze video's. Ik heb hem eindelijk gekocht. Ik ga hem nu eens proberen. Bedankt voor het checken. Ik ga even deze video even in elkaar zetten, zeg maar. En dan... waar ik moet gaan bij Meermarkt. Voor 54, 99 volgens mij. Euro. Dus ja... Dames en heren, ik weet niet hoe deze spel is, spelend, daar kom ik wel later wel achter. Dus ja, want ik denk dat ik daar niet zo goed in ben in een review geven van een spel, denk ik. Ik heb wel veel FIFA gespeeld sinds vroeger, maar ja, ja in ieder geval, dames en heren, bedankt voor het kijken en tot de next video.